Hartstikke goed gezien, jong. For sale. Dat is wel leuk. Altijd binnengestoomd. Van een oud fruiken geweest. Nooit ingerookt. De hondenstoes. Nou, de rest nog. Goedemorgen. Ah, kijk. Oh! Goedemorgen. Ja, geweldig hè? Ja, dat heb je tegen de verkoop. Ja, Oh. Deze is van dit. eigenlijk wel. Nou, van Marcel. Oh, Marcel. Ja, En Marcel Zal ik is jouw mijn vriend, mijn partner. partner. Ja, En dus als het gaat om de auto, dan is Marcel de aangewezen persoon om... ja, precies. Ik ga er gewoon graag naast zitten en ik kijk er mooi naar, maar voor technische dingen en zo... Oh, nou ja, even afgezien van het technische. Waarom staat hij te koop? ja, Marcel die handelt daar, of ja, die bouwt zo'n auto's, die vindt dat heel mooi en ja, dan wil hij graag ook weer iets nieuws gaan bouwen en iets nieuws gaan kopen. En... Oh, dus als het af is, dan is een beetje de lol Ja. ook, ja? Ja, even meer rijden en dan is er weer, ja, dan moet er weer iets nieuws. Want dan begint het weer te kriebelen. Ja. En wat vind jij ervan? Ja, ik vind het helemaal prima. Ik vind het alleen maar mooi. Leuk. Oh, dus jij zit er wel graag naast? Meestal wel. Sommige projecten denk ik, nou, dat is iets te ruig voor mijn gevoel. Maar nee, ik vind dat wel mooi, ja. Ja. Is het een... wat voor type is het? Marcel? Marcel. Ja? Ja, ik kan hem even erbij gaan roepen. Denk je dat hij wel even naar buiten wil komen? Dat denk ik wel. Ja, nou, Ja, ik ben haal zelf hem. aan het werk, dus dan... Wie? dan Jij? Ja. Oh. Met bellen de hele dag, dus dan roep ik hem erbij en dan... Oh, je werkt thuis? Ja. In verband met de crisis? Wat is jouw business? Ik ben praktijkondersteuner, GGZ. Oh, Dus eigenlijk mensen met psychische klachten, ja, binnen de huisartspraktijk, die probeer ik te helpen, te ondersteunen, in gesprek te gaan. Dus ja, op die manier. Dus Ja. je bent eigenlijk een beetje een soort van vangnet voor huisartsen. ja, precies, de ondersteuning. Dus als iemand naar de huisarts gaat met psychische klachten, wat voor reden dan ook, dan wordt ze doorgestuurd naar de praktijkondersteuner en wij kijken van nou, wat voor hulp past iemand nou het beste en of we dat zelf kunnen of toch doorverwijzen. En jij bent natuurlijk dan ook geschoold Ja, ja. op dat gebied. Ja. Dus je bent eigenlijk psycholoog? Ik ben eigenlijk psycholoog, ontwikkelingspsycholoog. Zelfs Wat is een- kinderpsycholoog eigenlijk. Ja. Maar goed, ik zit in de volwassenen. Ja, ik doe vooral volwassenen eigenlijk, af en toe ook kinderen. Maar ja, dat wordt ook anders geregeld, de jeugdzorg. Dus ik zie vooral volwassenen, ouderen. En ontwikkelingspsycholoog, Ja. psychologie, wat houdt dat in? Nou, dat je de psycholoog over de ontwikkeling van de mens eigenlijk. Vanaf de geboorte of zelfs voor de geboorte. En ja, met alle stadia in de jeugd. Maar eigenlijk komt het erop neer, kinder- en jeugdpsycholoog. Ja. Is het nu met de crisis extra druk in de GGZ? Ik Dat hoor het zo links en verschilt, rechts van wel. Ja. Nou ja, ik zelf wel. Niet zozeer heel erg direct of coronacrisis gerelateerd. Maar als ik dat van collega's hoor, zo links en rechts, komt daar wel wat meer... zien ze daar wat meer en horen ze daar wat meer over. En vooral Huub, die wil er ook bij zijn. Huub? Huub heet hij. Ja, dat is een grote kalf. Hij doet niks, maar Oké. hij moet niet denken, ik wil er ook bij. Huub, hey. Dus ja, ook wat je veel meer ziet, zorgverleners, de overbelasting, de rouw. Hè? Mensen die ook corona gerelateerd, dat ze er niet bij hebben kunnen zijn, niet goed afscheid hebben kunnen nemen. Dus er is heel veel angst, hè? Corona-angst ook. Dus ja,
ik zelf merk het niet zo in deze, maar dat is heel erg regio bepalend. Hè? In Noord-Brabant hebben mensen wel wat meer mee te maken. Regio Kessel schijnbaar ook. Ja, daar heeft heel veel. En wat is jouw gebied dan? Ik werk in Venray, dus het is de huisartspraktijk in Venray. Dus dat is dan mijn... Gemeente Venray is wat bij jou binnenkomt aan telefoontjes? Nee, degene die in de huisartspraktijk in Venray. Ja. Die procent, ja. Maar goed, ik heb dus wel de sociale partner van als er iemand moet verwijzen naar een psycholoog, dan kan dat liefst in de regio. Hè, daar kijk ik dan wel naar. Dus ja. Is het leuk werk? Ja, anders moet ik het niet doen. Het geeft heel veel voldoening. Het is ook wel pittig. Het is ook heel soms. Hè. Het is ook wel heel afwisselend. Iedereen, jong, oud, verschillende klachten, verschillende achtergronden. Of het nou werkproblemen zijn of angst of depressie. Huub, hey! Nee. Dus het kan heel divers zijn en dat maakt het ook wel heel mooi. Maar, heb je een voorkeur voor een bepaalde doelgroep? Of dat? Ja, nou ik vind angstproblematiek, daar kan ik wel wat mee en ouderen. Ja. Ik ben eigenlijk kinder- en jeugdpsycholoog, maar door mijn ervaring is met ouderen toch wel... Oké. Ja. Ja, ik ga snel Marcel even vragen. Ja, ga Marcel eens even halen. Ja, is goed. Dan ga is die ook verder. aan het thuiswerken dan? Nou ja, die ligt nou nog in bed, maar die heeft een eigen garage. Die werkt ook eigenlijk in de muziek en dat ligt natuurlijk nou stil. Maar die heeft ook wel een eigen garage. Maar hij ligt in bed. Ja. Duurt het lang voordat je hem dan hier hebt? Denk je? Nee? Dat ligt er een beetje aan. Ik ben een lui wakker. Hé Marcel! Ja, Kom er even bij! top. Nou, dit is helemaal niet meer lang. En volgens mij ook een goed humeur, of heeft hij dat meestal wel? Dat heeft hij meestal Ja? wel. Ja. Dat is altijd wel gezellig. Het is altijd wel gezellig. Ja, Hoe lang ken je hem al? 11 jaar? Ruim 11 jaar? Huub, hey! Dus, Maar nog geen bruiloft gehad? Nee, dat niet. Ja, nou ja, ik moet zeggen, al 9 jaar verloofd, dat wel. Maar we komen er niet uit hoe we het willen doen. En dan zijn we ook weer heel makkelijk, ja, het moet voor allebei leuk zijn. Het is al jaren een beetje op de achtergrond. Sorry, maar hoe heet jij? Danielle. Danielle. Ik ben Bas, trouwens. Hi. Hi, Danielle. Danielle, maar het is toch... eigenlijk moeten jij en Marcel toch gewoon ja tegen elkaar, ik wil, en dat is het toch? Ja, dat is het ook eigenlijk. Ja. Maar dit is ook prima zo. Waar wringt het hem dan? We zijn er niet, Nou, we komen er niet uit hoe we het willen doen. Ik ben nogal van het traditionele en het heel groot. Ja? En Marcel gaat net zo lief naar Amerika en trouwt daar. En het is ook prima. In een kapelletje in Las Vegas. Ja. Met Elvis erbij. Zoiets. Ja. Ja. En het is ook wel heel erg leuk hoor. Maar ja, weet je, we hebben het op een gegeven moment ook maar laten liggen en zijn er ook niet meer mee verder. En het is ook prima zo. Ja? Zo is het ook, ja, vind ik wel. Oké. Dus Ja, gewoon blijven oefenen met een... of dat nou een zilveren ring of een gouden ring is. Eigenlijk maakt het helemaal niet uit. Nee. Oké. We maken er nog wel eens grapjes over, maar... Ik denk jullie niet alleen, maar ook jullie kennissenkring. Ja, precies. Op een gegeven moment af en toe hebben jullie een komt het weer vriendengroep omhoog. of zo? Ja. Dat wordt op een gegeven moment een soort van running gag, hè? Ja, precies. Ik zeg al soms voor de geheim, we doen gewoon 12,5 jaar niet getrouwd feestje. Dan Oh ja. dat kan ook, hè? Ja. Dus van feestjes houden jullie wel? Ja. Maar wel graag waar we naartoe kunnen. Ja? Vooral Marcel zelf feestjes, ja, dan geeft zo'n verplichting eigenlijk, hè? Maar we gaan wel graag, houden wel graag van feestjes. Ja. Nou heb ik zag een woest kapsel. Ja. Wat is hij aan het doen dan? Moest hij zich nog aankleden? Ik denk het. Ja? Ik denk het. Oh. Ja. Oh, ik hoor hem al. Met zijn eerste woest. De eerste hoest. Is toch geen... Dan is hij wakker. Dan even een hoest, dan is hij wakker. Oh, dat is toch geen hoesje waar we ons zorgen over moeten maken? Nee, absoluut niet. Nee. Goedemorgen. Oh, nou is hij de schoenen aan het trekken. Ja. Oh, dat doet hij dan in de kamer. Ja. En die is ook van jullie? Ja. Dan kun je mee op vakantie. Daar zijn we ook mee op vakantie Oh. gegaan. Ja. Het is
is eigenlijk ideaal. Daar kun je een bed in maken. Ja, dat heeft Marcel ook zelf wat achter een plank gelegd. Dus er past precies een luchtbed op waar we op kunnen slapen. Nou, dus dat is eigenlijk ideaal. Tent mee en dan... Dus jullie hebben niet veel nodig? Nee, eigenlijk niet. Dat is hij. Marcel. Goedemorgen. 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 Ja, ik heb met jou eigenlijk de hele tijd Nederlands gepraat, maar... Ja. Maar- Ja, Ja, dat kan ook. Dat kan ook. Het mag allebei. Oh, dan doen we het 50-50. Gij sticht maar lekker werken. Ja. En dan schakel ik met tegenover... Ja. Hé, maar... Marcel, Ja. beste vriend. Ja. Waarom lees ik zo laat nog in bed? Het was gisteravond laat geworden. Echt hoor. Ja, heel laat. Maar wel gezellig, toch? Ja, weet ik niet. Ja, het was wel gezellig. Gisteren was het een gewone dinsdagavond. Ja, En waarom werd het dan heel laat bij Marcel? even collega's opgezocht. Ik kwam van België af en ik kwam om voor 12 uur thuis. Zo. En toen ben ik nog even de kroeg ingedoken tot 2 uur. En stel erbij, ja. En dat is in Rooien ergens? In Venrooy, ja. In Ja. Rooien, ja. Ja, ik werk veel bij de Schouwburg daar. En dan was ik gisteren even met collega's even doorgezakt. Gezellig. Nou is het zo, Marcel. Ja, ik had het net boven niet zo heel goed gezien. Maar dan kun je naar boven gelopen. En dan verschijnt er bij mij al direct een lach op mijn gezicht. Mag zich dat dukker mee? Er is een bepaalde uitstraling waar andere mensen vrolijk van weren. Ja, maar dat heb ik al 's morgens als ik in de spiegel kijk. Dan denk ik van, jezus, wat word ik toch gelukkig. Dus ja. Dus grappig en bescheiden. Dat is- Ja, heel bescheiden, ja. Ja. Ja.